Nou Henk, jullie beginnen bijna. Het begint echt elke week te worden dat jullie met een gelijkspel genoegen moeten nemen. Ja. Is dat deze week iets makkelijker dan vorige week? Ja, dat denk ik wel. Dat denk ik wel. Met de rust zag het er even niet zo uit, moet ik eerlijk zeggen. Hey, wat was dat de eerste helft, joh? Ja, we komen overal een beetje tussen te lopen. En, zij waren goed aan de bal. We hadden problemen met Bazoer. Nou, en dan met lastige jongens als Tanaan is dat... Zorgde dat gewoon voor te veel problemen voor ons. Ja, want wat zeg je dan in de rust? Want je weet van tevoren al wat Tanaan gaat doen. Die wil veel lopen met de bal. Die is constant eigenlijk ook gewoon overal. Dat weet je van tevoren. En dan in de rust benoem je dat nog een keer? Nou, het probleem was vooral dat Bazoer elke keer het middenveld instapte. Waardoor we een beetje op halve kwamen te staan. En Tanaan eigenlijk niet meer dekte. En dan is hij slim genoeg om daar om elke keer weg te lopen. Nou, en als je hem dan een bal geeft, is denk ik wel elke keer de Eredivisie ploeg in de probleem op dat moment. Ja, ik weet niet of het zoveel met Hayal te maken had die inviel, maar daar kwam er ook wat meer aansluiting voor jou. Dat maakt het denk ik ook wat makkelijker voetballen voor jou die tweede helft. Ja, dat kan je ook wel zeggen. Kijk, elke keer als wij de middenvelders de 10 en Van Bergen naar de bal toe brengen en daarna gaan we hem op mij lang trappen. Ja, dat is natuurlijk dan een serieus probleem is dat natuurlijk. Dus ja, dan elke tweede bal was ook voor hun. En dan zet je dat om in de rust inderdaad. Ook in balbezit hebben we dat een beetje aangepast. Nou, dan zien we ook dat we ook gewoon mee kunnen komen met Vitesse. Al hebben we daar kennelijk wel een eerste slechte helft voor nodig. Ja. En nu weet je rust, hè? Geen beker. Is ook wel eens lekker, toch? Ja. Of had je liever wel gespeeld? Nee, zeker niet. Nee? Daar mogen we eerlijk in zijn, denk ik. En dan ga je lekker met de pootjes hoog? Dan is het complete rust in Huizenveerman. Kijk, uitstekend. Ja. Nou, geniet ervan. Jongens, dank je wel. Tot snel.